omdat ik dus ziek ben en ik zelf niet meer kan wassen en alles. En daar ben ik te benauwd voor. En daar heb ik dus echt hulp bij nodig. Wat ik dus zelf niet prettig vind, maar het moet. Dus, en des te langer kan ik ook thuis blijven natuurlijk. Een aangepaste woning is niet alleen fijn voor de bewoners, maar ook voor de hulpverleners of mantelzorgers. Door de aanpassingen in huis kunnen zij makkelijker hun werk doen. Alles goed met je? Ja hoor. Nou, zullen we eens even kijken hoe het ervoor staat. Mevrouw heeft alles beneden. Je slaapkamer, toilet, douche, alles is voor mevrouw beneden. Omdat ze ernstig COPD heeft en dus de trap niet op kan. Ondanks dat de trap wel is aangepast met wat lagere en brede tredes. Net zoals altijd netjes 136 over 58. Ze dus zeg maar beneden geen slaapkamer had gehad. Ja, hoe had ik naar boven gemoet? Had ik niet gekund en had ik gebruik moeten maken van de bank. En heb je hier dus in de badkamer heb je dus een douchestoel. Als mevrouw daar voor de stoel staat, dan klap ik deze uit, zodat ze die met haar ene hand kan vastpakken. En dan gaan we samen, maken we de beweging om te gaan zitten. En als mevrouw dan zit, dan klap ik deze uit, zodat ze comfortabel zit. En dan is voor ons dit allemaal op werkhoogte. En dan kan er gewoon gedoucht worden. Als we klaar zijn met douchen, het is makkelijk voor ons ook, dat als ik haar douche, dan is dat anti-slip. Dus dan kunnen wij in ieder geval niet uitglijden. Mevrouw kan niet uitglijden, maar ik ook niet. Nou, dan hebben we hier de aangepaste toilet van mevrouw. Wederom met een extra brede deur, zodat ze er makkelijk in kan lopen, ook met een rollator. De wc is verhoogd, zodat ze niet zo heel diep hoeft te zakken om op het toilet te komen. Daarnaast zijn de beugels die makkelijk naar beneden gaan, waardoor ze zelf op het toilet kan gaan zitten en ook er weer zelf van af kan komen. Mag ik je vinger even uitsteken? Even de zuurstof in je bloed meten. Kijk eens, keurig saturatie van 92. Uitwerkt prettig als je natuurlijk nou hulp hebt, hè, want zelf krijg je het niet van elkaar. En dan heb je hulp, dus het geeft je voldoening. Want je hebt hulp en je kunt nou verder. En zonder hulp kun je echt niet verder. Op het moment dat als ik veel moet bukken en zwaar moet tillen, als ik laag bij de grond ben en ik heb niet de ruimte om op een ergonomische manier door mijn knieën heen te gaan, en dan krijg je rugklachten, nekklachten, schouderklachten. En ja, op dat moment kun je dan gewoon je werk niet meer goed doen uiteindelijk. Nou, zoals je ziet is in de woonkamer en eigenlijk in de gehele woning is er zelfs vloerbedekking gekozen. Dit is gedaan omdat mevrouw de COPD heeft en ook met een rollator loopt, wat gewoon erg moeilijk is in een huis met vloerbedekking. Voor de COPD heeft mevrouw ook mechanische ventilatie. Dat wil zeggen dat hij dus lucht aanzuigt en van buiten, dat zuivert hij en dan blaast hij daardoor naar binnen. Dat kan ze zelf regelen. En naast de mechanische ventilatie heb je hier ook nog de natuurlijke ventilatie. Die zit in het hele huis, boven en beneden. En op die manier creëer je een gezond leefmilieu voor mevrouw binnen in huis. En ik zeg heel vaak, ik ben heel blij dat hun er zijn. Ik ben er gewoon trots op wat hun dus allemaal doen voor de mensen. Als hun er niet waren, dan weet je het niet goed. En zo is het wel.